Lieve kijkers, ik ga vandaag een aantal video's opnieuw inspreken en online zetten. Je hebt gemerkt dat ik een paar dagen geleden een aantal video's van me offline gezet heb. Dat komt omdat iemand ineens begon te claimen op de muziek. Terwijl ik eigenlijk vrij zeker ben dat de muziek auteursrechtenvrij is. Maar om te voorkomen dat ik dit soort gedoe steeds krijg, heb ik besloten om uit voorzorg al mijn video's offline te zetten. En omdat het best wel veel video's zijn, het zijn 40 video's ongeveer. En mijn kijkers die vragen steeds wanneer ga je het weer online zetten, want ik wilde wat gaan maken. Dus heb ik besloten om die video's wat sneller online te zetten. Alleen doe ik dat op deze manier. Je gaat straks de video kunnen kijken. Het enige wat je zult missen is op de achtergrond mijn stem. Wat ik eigenlijk in de intro gezegd heb. Wat ik eigenlijk ga maken. En daarna op het einde dat Tristan en ik geproefd hebben. En hoe we het gerecht gevonden hebben. Tristan, kom je nog even erbij? Bij deze wil ik eigenlijk mijn excuses aanbieden dat het op deze manier moet, maar ik heb geen andere mogelijkheid. Dus ik zal in het vervolg op mijn nieuwe video's geen achtergrondmuziek zetten. Meteen uit voorzorg eigenlijk, om te voorkomen dat iemand weer op iets gaat claimen. En wat belangrijk is voor de kijkers, is eigenlijk mijn recept. En of er een achtergrondmuziek is of niet, ik denk dat dat niet moet uitmaken. Hierna kun je dus mijn video bekijken, alleen zonder geluid. Tristan, ik heb het net verteld en het is heel vervelend, hè, dat het op deze manier moet. Maar om sneller het publiek tegemoet te komen, dacht ik, laat mij gewoon het geluid uitzetten en dat even inspreken. Zodat mensen weten waarom ze eigenlijk niks meer horen. Maar je ziet in de video wel staan wat het recept is en de tips die ik erbij geef. Verder heb ik aan het begin verteld welk gerecht ik maak. En op het einde hebben we het samen geproefd, toch? En altijd goed beoordeeld natuurlijk. Hè? Anders zouden we het niet online zetten, toch? Ja. Ja. Wil jij nog iets toevoegen aan deze video? Ja, like, abonneer, laat een reactie achter als je het leuk vond en delen. Ja, dat willen we zeker zeggen. En hierna kun je de video zien.